Colruyt is altijd, als ik het met Franse benaming mag zeggen, à la pointe van de duurzaamheid. Ik wil zeggen, we zijn al heel lang mee bezig. Begin de jaren 80 was het al zo dat wij zorgden dat we weinig energie verbruikten. Dan zijn er verschillende projecten naar boven gekomen, onder andere de laatste 10, 15 jaar de windmolens, maar ook beter omgaan met ons wagenpark, met ons vrachtwagenpark, zorgen dat we efficiënt gaan distribueren. Recyclage is een thema dat we al heel lang toepassen binnen het Colruyt gebeuren. Dus uiteindelijk is dat een logisch gevolg, duurzaam sourcen en zal het geheel versterken van al hetgeen waar dat we mee bezig zijn. Maar we kunnen dus blijven aankopen zoals dat we bezig zijn, maar dan denk ik dat het een eindig verhaal zal zijn. Dat kan voor verschillende redenen zijn. Ofwel gaan mensen overgaan op andere teelten, dan zijn de producten niet meer beschikbaar. Ofwel gaan er zaken gewoon verdwijnen en zelfs niet overgegaan worden op andere teelten, omdat je gronden gaat uitputten. Er zijn nog andere, hoe moet ik dat zeggen, nog andere problemen die zich stellen, bijvoorbeeld het waterprobleem. Daar moeten we toch voorzichtig mee omgaan en proberen van daar een weg in te zoeken. En hopelijk gaan de anderen ook als voorbeeld volgen. We zijn feitelijk begonnen met duurzaam sourcen met de rijst uit Benin. En dat was Richie de Jonge, die nu mijn chef is, die dat feitelijk opgestart heeft. De ervaring is vooral dat het heel complex is en dat we inderdaad in het begin heel veel spelers bij elkaar moeten krijgen om het rond te krijgen. Ook omdat we veel aspecten van dat hele proces niet beheersen. Vandaar ook dat Vredeseilanden daartussen zit. Omdat jullie toch de specialisten zijn op dat gebied. Dat er ook een leverancier bij betrokken is. Een kwestie van contacten en zo. Dus het zit nogal complex in elkaar. En het vraagt heel veel werk om het rond te krijgen, laten we zo zeggen. De positieve ervaring, dat zijn vooral de contacten tussen de verschillende mensen en ook de verschillende leefwerelden dat je kunt binnentreden. Eén, Vredeseilanden, dat ik kende van naam, maar nooit echt in contact geweest ben met jullie. En dan zie je toch ook een totaal ander invalshoek van bepaalde zaken. Ten tweede is het ook leuk om met mensen van een andere kant van de wereld te gaan werken. Die verschillende culturen die daarbij betrokken zijn. Dan maakt dat een prettig project is. Maar bon, het moet niet alleen prettig blijven, het moet ook doenbaar zijn en uiteindelijk moet het leiden tot een resultaat dat we er iets kunnen mee doen. Ik denk dat de verwachtingen vrij goed gespannen zijn, omdat we toch gaan proberen om ergens via dat project wat richtlijnen op te stellen waarbinnen dan we duurzaam gaan kunnen sourcen. Maar ik ben, en ik denk de meeste mensen die zich bezighouden met dat project zijn daar toch bewust van dat het afhankelijk zal zijn van de verschillende situaties. Dus ik denk niet dat je gewoon dit als spiegel kunt gebruiken om in andere landen duurzaam te gaan sourcen. Elke oorsprong zal zijn verhaal hebben en niet of wat een andere benadering zal hebben. Maar het gaat een bredere context geven waarbinnen dat we dan gaan kunnen werken. Daar ben ik van overtuigd. Mijn grootste les is communicatie. Ik denk dat het een heikele punt is, dat de verschillende partijen sneller met elkaar moeten gaan praten en overleggen en samen de eventuele struikelblokken gaan opheffen. Want als iedereen naar zijn kant gaat gaan proberen, dan komt het nergens toe. En een ander zeer belangrijk aspect is, maar dat is iets dat moet groeien, dat kunnen we niet gaan forceren, dat is het vertrouwen tussen de verschillende partijen. En je ziet dat er nu meer en meer aan het komen is. Maar dat kunnen we niet van de eerste keer realiseren. Ik kan wel veel vertrouwen hebben in die mensen, maar ze moeten ook dat vertrouwen in mij kunnen hebben. En ik besef ook dat we langs de goede kant, als je dat zo kunt zeggen, langs de goede kant van de barrière staat, is dat voor ons iets gemakkelijker is. Een inzet in het begin van het project is veel hoger en ook stel dat het project mislukt, zijn de gevolgen voor hen veel groter dan die voor ons zijn. Dus ik versta waarom dat ze iets wantrouwiger in het project instappen. Maar ik hoop dat dat dus uitgemiddeld wordt over de tijd.